voorzegt en dat jullie het dan even met z'n allen na. Ja? Oké. Atje, Atje, I, Jota, Jota, K, K, L, L, M, M, N, N, me llamo en dan je naam. Bijvoorbeeld me llamo Kim. Als jullie die twee zinnetjes nog even bij elkaar kunnen oefenen, wat één vraag doe je één. Ja, wat? We gaan nu door met los números. Dus, dat getallen. Dat zeg ik het en dan zeggen jullie na. Uno, Uno, dos, dos, tres, tres, cuatro, cuatro, cinco, cinco, seis, seis, siete, siete, ocho,